En dat is het lelijke petje nog? Van Ajax, hè? Nee. Hij is een beetje van Feyenoord, dus het is altijd een beetje lastig. Het zou wel mooi zijn dat ze nou op plan gaan. Nou, is het lukt? Die heid heel vaak. Oh, wat cool. Dat is wel een twin, hè. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, dit lietse popke gaat u de hele nacht wekker houden. Net heel nog fit. Ik krijg alleen temperatuur, 38 heel, dus ja, net topfit. Heel wifi. Dus, nou, ik zoek je het van alles. Maar ik denk dat het je gewoon lekker een kroepdijken wordt bij Ilda. Jelke brengt zaken naar Squalla. Die had vannacht echt net super goed geslipt. Dus ja, ik doe lekker rustig om met Ilda. Ze griest het nog wel gelukkig. Zo. Nou, zaken is weer in Squalla. Zaken te sporten in Londen. Wat doen we jullie daar? Ik mag niet naar voetbal. Even shit, nog iets naar je zakken die mama aan passen. Even shit, de riok, zit het riok te voet? Oh, zit er eigenlijk op welke kant iemand? Ja. Waar? Shit, van rioks. Zit er nog die? Serieus, zit er... Ja, de rol van... Links. Dat is handig. Dat viel het nu weer heel dan. Is het leuk? Ik vond het Laat wel. het ze? Ja, zo leuk. Maar wat zien we? We zien Een kaars. past. Wat zit erin? Een kaarsje zit. Dus die op shitsvlog. Shit. Wauw. Ik denk dat ik dit ben. Ja. Zo, dit is shit. Waar is dit? Mem. Mem? En waar is maar de but? Wacht. Ilda! Oh, wat schattig! Ja, dat is doe. Hebben we die samen kregen? Wat leuk! Hij is die zadels, jongen. We hebben stoel. Die kreeg wel een Ik boeken. denk dat dit boek is. Van Ines. Wat mooi! Waar is Ines? Die had denk ik de vlag, jongen. Dankjewel, Ines. Ik wil mijn boekjes in met. Was er nog in een boekje letten? Oké, waar is boeken? Boeken! Sure. Tja, boeken. Tja, daar hebben stoepboeken. Dit is mooi. Tja, ik ben Biddy. Ja, zakenstje Biddy boeken. Ja, boeken. Doei. Doei, boekie. Daar was van haar. Hey. En naar je dij? Nou, jij. En wat moest je te zaken? Oeh. Hast er nou 2 Ajax-petten? Ja. Cool. En hoe moet het nou met die kuif dan? Ja, nee. Ja, nou, welke was het op haar? Ik allebei naar mijn squallen. Allebei mijn squallen? Ja. Maar dan kun je me niet op haar. De heb je voor Ties. Kijk je verties. Oh, wat leef. Dus Want die is het voetbalje. dat is een vet goed idee. Ik word er reden. Doe eens te reden. Dan krijgt Ties de donkerblauwe. Ja. Goed? Ja. Beetje zagen, als je niks. En deze Ties had wat Ik wil er die wel op gaan zetten. Oké, dat is best serieus net. Ken je dat serieus net? Nee? Mooi petje. Mooi petje. Oké, ze zit niks meer. Zaken doet ze aan de squallen. Ja, en Jelke brengt het hem. wordt nog maar traag. 4 minuutjes. En dan ga ik mijn Ilda joert op de struin en verder op de planning. Nou, een paar zaken had je die zaken, hè? Hoe oud werd die? 60. Dus ik zal joert mijn tante Ilse even om spul daarvoor. Wat gebakken spul. Dat hier ik al verwachten. Maar dat kan niet. Doe ik eens naar squallen. Kun je het vanmiddag wel even zien waar je helle, oké? Worden chocoladetaart. Chocoladetaart. Nou, we hier een tompoestaart. Maar foto's van een paar zaken erop. Tompoes is ook wel lekker, toch? Nou, en anders maar we nog een chocoladetaart maatje of keepje erbij. Ja, ik wil je nog een chocoladetaart, meisje. Nou, waar weet we de tijd van doen we dat nog, oké? Ja. En dat is het lelijke petje nog? Van Ajax, hè? Nee. Hij is een beetje van Feyenoord, dus het is altijd een beetje lastig. Nou, Jelke brengt zaken dus even de squallen. En ik denk, dan ken ik even een blokje om mij dit mokkeltje. En boeken. En boek.
Ildo wie juster echt niet fit. Hier koorts, 28 heel. Dus juster net volle vlocht. Gewoon lekker met Ildo op de bank. Lekker knuffelen, lekker kroepen. En van de morgen geen koorts meer. En ze ziet er nou super fit uit. Dus ja, even lekker in de frisse lucht, een blokje om. Hey boekje. Zitten. Zitten. Pak hem, jongen. Goed zo. Altijd vrolijk, hè, dat hondje. Heb je een sleerboek, hè? Dat is zo vies, jongen. En daar ga je een zin in. Check deze dan, boeken. Die is cool. Pak hem. Goed zo, neem maar mee. Neem maar mee. Die is vet. Oh, pak hem. Nou, ik zal een bak koffie en dan gaan ze mij Ilse op een struin voor u zien 60 hier drive-thru party. Vanwege de corona maar we natuurlijk net een echt feest houden, maar ja, je bent maar één keer 60. En een aantal weken waarom wie Marianne, mijn vriendin, haar heid echt 60 en die ging dat zal ook doen. Dus daar hier ik wat hoor met mijn zusjes en mijn mam. En die waren nou wel heel enthousiast. Dus ja, die zijn er maar toch maar heven. Dus ja, we zullen even wat tarering daarvan doen. Boeken, hier niet? Boeken wel net mij op een golfkar, ik wil even rennen. Hallo! Hoi! Kom eens aan die kant op? Ja. Ik kom bij die. Ja, maar even wat mee helpen misschien en dan kom ik. Komt er niet aan? Nee, ik ga daar ontwerp. Ja, maar joh. Doei! Ik ben er! Hoppa! Maar even wat voor het hoes beslissen. Gaan we dat nou bol of net doen? Ja, en ik ben trouwens wie horen het zat wat in de holle hier. Ik zal Ilse daar. Nou, we hadden het grootste gedeelte van de buit binnen. Ilse die helpt nog een bak op. Het zou wel mooi zijn dat ze nou op plan gaan. Ons help ik even. Hast je al zien, Ilse? Ja, Wees het lukt? die heid, heel vaak. Oh, die is wel echt vet cool. Met het ballonsje. Superleuk ben. Ja, toch? Vet cool ben. Ah, zal je ook het begonnen? Ja, beste. Ik ga krijg bij de squallen van Zakenwest. Ik zou zaken op het squallen, maar hij gaat te badje. Hij gaat je badje met Nathanael en Talita. Dat ben een broer en een zusje. En Talita zit bij zaken in de klas. En nou ja, ze doen daar wat leuks aan. Dus dan ging ik met Ildo even om pampers, want die ben haast op. Woe, bijna op. En ja, dat is net handig. Nee. Maar wat pampers zei je? Ja. Maar ik wil mezelf geniezen, want dat ook mooi met hier mooi las. Hè? Mooi, lang hier, mooi. En nou bedacht ik, krijg nog geen hakker weer een knoetje erin. Want ik ga gewoon zonder dat ik het in de kaart had, hakker alweer een knoeting. Nou ja, het is echt net heel praktisch, maar lietse bandjes vooral. Vooral die krijg wat van die graaihandjes, van die handjes die door alles beetpakken. Ik ben vergeten dat mijn auto nog een beetje kort stier, dus die zit ik eerst op hellen en dan moest ik een boekje met tante lezen, Lois. Die? Jensje zien wijn. Maar oh jee, daar valt het koekje. Pukkie denkt, dat ligt het best. En hij had al gauw het lekkers. Is hij mondje vast. Ha, dacht Puk. Wat is het koekje? Hoe kan het nog nou zo hut? Jentje denkt, waar is de pedalen? Oeh, leuk pakketje in de briefjes. Van Ildo en van Mim. Blauwe. En mommy en me. Dus hier van mezelf en hier van Ildo. In beige. Roze, hier van Ildo en hier van me. Ik heb het twinnig. Twinnen is winnen. En hier maar mooie blokjes. En Ildo had het poetsje. Dat vindt ze volle mooier dan die hele hierbaan aan zich. Wat is mooi. Ik
zet die maar even chillen. Wauw, man. Zwek eens een orenmuziekje? Ja, met mij? Ah, met mij kan het ook. Maar eerst de stuttert hier. Oh, wat cool. Ik ben wel twin, hé. Bonken, bonken, bonken. Bonken, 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 bonken. Hoi. Ja, maar mem, ik vind dat poetsje vol leuker. Nou ja, ik raak hem dus goed. Nou, waar is wat anders? Kijk wat. Het is toch heel anders dan een jonkje weer, hè? Ze staan er gewoon rijdt zeker onwend. Ze ga je 4 jaar lang alleen nog een jonkje en nou niet een lekker famke. Dus dan ga je weer heel oren dingetjes. En roze. Ik en roze, jongens. Ja, ja. Sinds Ildo er is, komt er steeds meer kleur in mijn leven. Maar ik hou het een prettig zwart hoor. Maar, auw, mijn hier. Nou, maar mijn famke, dan krijg je toch wat meer roze. Nou, zullen we nog een keer chillen, Ildo? Dit is de roze versie. Nou, hartstikke leuk. Hartstikke mooi. Maar roze bij dit is net echt heel mooi. Dus, zullen we de blauwe doen? Ja? Doen we de blauwe op. En dan hellen we aan zijn zaak. We hebben de batterzwaai. Ja. Nou, Ildo zit al in de auto. Maar een coole blauwe turban. En dan zusje hoe zaak het gewoon had. Zeg maar doei. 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 Nou zaken, wat ga je hem al je doen? We gaan voetballen Ja. en games. Wat leuk. En je moet hier nog wat schilderen, toch? Sterretjes. Want het weer een Happy Stones, toch? Ja. En die was dan ergens verstapje en dan had de meeste nog vinden en dan was er bliert van. Ja, dan kan ze blier van mij zien. Nou, we zullen ze aan even chillen, hè? Ja. Die. Ja, ik maken. Ja. Gaat Nathanael maken. Weet je wat Happy Stones? Wat is wat het in het Fries is? Ja. Wat? Blier. Ja, blier is tjen. Voest dit een leuk vrachtkracht abonneren. En zet een blauwtonk omheen. En 4 net abonneren. Op je tablet of telefoon. En dan loopt het chillen. Ja.